In het onderzoek werd de contributie van 169 voetbalclubs in Friesland vergeleken. Het voetbalbond KNVB vindt de uitkomsten opvallend. Als je kijkt naar de senioren, 2,65 de hoogste en 75 de laagste. Dus €200 verschil in contributie, dat vind ik nogal wat. Lac Frisia en Drachtster Boys zijn de clubs dat voetballers het meeste betalen moeten. Bij de jeugd is dat net oors. Lietse clubs als VV, CVO en Stormvogels zijn het goedkeepst. Nevens het KNVB komt dat omdat de Lietse clubs minder kosten hebben. Bij de lagere clubjes zou dat kunnen betekenen dat ze weinig aan personeelskosten betalen. Trainers bij alle elftallen, wat bijvoorbeeld bij een grote vereniging een hele zware kostenpost is. Nee, ik schik er totaal niet van. Wij weten als club exact hoe onze contributie opgebouwd is. Het complex, kunstgrasveld, we hebben een bepaald bedrag voor shirts. Er zijn best wel verschillende posten die van invloed zijn op de hoogte van de contributie. Maar ik dus beleid, investeren in de jeugd, optimale faciliteiten, trainers. Ja, en alles had een prijs. Dus wij vinden dat volstrekt verklaarbaar. De grote verschillen werden veroorzaakt door de crisis. Maar ook omdat de ene gemeente wel subsidie houdt en de andere net. Smellingenlaan is de juiste gemeente om in te voetballen. Al vindt de voorzitter van Drachtster Boys dat net zo vreemd. Op zich zeiden door de gemeente Smellingenlaan dat zij eigenlijk heel erg investeren in sport. Een hele paar collega-clubs staan bovenaan in het richtje van je onderzoek. En dat is net zo vreemd, want bijna alle clubs die hebben hele mooie accommodaties. De zal bij Drachtster Boys de komende jaren net zo gauw wat verhoren onder contributie, zo is de verwachting. Bijna elke binnenkomende euro gaat er hier uit. Wat een hele goede club. Had ik een hele potte lessen, had een hele potte voorzieningen nodig. Een hele potte ballen, een hele potte velden, een potte mensen. Dus we hebben hier een hele potte inkomsten nodig om de club draaiende te houden.